We starten Joert in Warkum. Hier ben je enorme Zweden, Cornelis Vreeswijk en Pieter Wilkens fans. Dit is ik betiet. Dit is ik betiet. Jongen. Het zijn Pieter Wilkens die trekt dus. En dat doen we voor uw huid. Maar nou is uw huid helaas een thuis. En ja, wij zijn wel fan van Pieter Wilkens. En dat komt dus mij terug. Maai door de muziek van altijd wel al, maar maai door de muziek van Cornelis Vreeswijk. Ja. Pieter is er ook al. Hij is hier dus de grote Pieter Wilkens fan, maar die kon zijn vrachtwagenvervierderij net omzetten. Misschien dat we hem nog online krijgen kunnen. Dan had er nog wat quality time in de cabine. Slaat het net. Hey, daar gaat de telefoon. Dat is Heid. Ja, maar mij. Dus. Ja, het komt nou voor de radio. Kun je hem op een speaker zetten? Ja, ik weet even zeker hem op speaker kan zetten, ja? Ja, maar. Hij heeft een open meeting. Nou. Oh, dat is hier van mijn grootste favoriet. Hoe is het uit? Kom nou, Vessie, ja? Jack van Cornelis. Jack van Cornelis. Er zit een vogeltje in mijn gitaar. Verslagjouwer Jan-Dirk de Haan keurt naar Himmelen bij de uitzendwagen en zenderij. Wiels Pieter Wilkens van geen ophouden wit. Binnen we bij Jan de Boer. Die had van zijn jongere vrouw een huiskamerconcert omvregen. Geertje de Boer wil zo graag nog een duet met Pieter Wilkens jongen. En dat kan haar eigen carrière natuurlijk ook die laatste push aan. Is best gedaan. Soms valt het uit, soms valt het af. Prachtig. En Pieter speelt het maar terug. Burn je mij pur. Gipskit en hout. Ik rijd je doen en het verloren in daar. Dan wordt het tijd voor een oerval op een garage. Sjaalke jongen even onder Friesland of het nice even en dan show je dat even. Hoe zijn dat ik krijg wat. Stefan niet even voor hemzelf houden en doet wij bellen. Wist zijn baas van neer. Ze zeiden dus elke rood en we hebben een klant in die jeder en die maakt het, dan worden ze wat grappen. Dus ik wie heel even in twijfel, maar toen brut Stefan die brut zijn looitje. En we maakt je de dier wel naar je plan. Op het bed vielen wij vooral thuis. Pieter had vannacht met 2 uur sliep hongen. Hij zit als artiest echt in het nachtritme. En als ik alles wat min ben of zo, nou, dan doe ik even een knippertje. Daar heb ik de leeftijd nou ook voor, dat moet toch? We komen nog Del onder mij sneuren en kist hij nog op Jan op kommaardel.nl.